Het badde op 30 januari 2016 bij de laatste training van Cambuur voor de derbytje in Heerenveen. Een steward rekt verwoenen had de vuurwerkbom die ze uittraapje wel ontploft. De oude vrouw wordt verwoenen van het veeltilt. Haar ankel is voor altijd slims kansjere. De vuurwerksmieter meldt hem bij de politie. Pas na oorlier komt de zaak van de rechter. Het is nooit zijn bedoeling geweest om haar te verwonden. Hij gooide het vuurwerk niet in het vak tussen de mensen, maar juist op een plek waarvan hij dacht dat er niemand stond. Hij dacht het veilig te doen, we kennen de gevolgen, dat liep anders. Hij heeft spijt betuigd, ook hij had liever gezien dat de zaak eerder af was gedaan, liever gisteren dan vandaag. Want niet alleen voor het slachtoffer, maar ook voor cliënt is het een zaak die als een molensteen op zijn nek hangt. Het is zo dat slachtoffers mogen zich ook uitlaten over wat zij een redelijke straf zouden vinden. En zo is dat ook besproken met cliënten. En cliënten was er ook heel duidelijk in dat het is natuurlijk vreselijk wat er gebeurd is, maar zij vindt zelf niet dat hij daarvoor de gevangenis in moet. Ook omdat zij ervan uitgaat dat niemand daar beter van wordt. De rechter docht door 2 weken uitspraak.